De zeehoen, het symbool voor een zoene Waardzee. Te jaren met u als mensen stenen ze boppen in de voedselketen en hebben al meerdere keren te krijgen gehad met levensbedreigende factoren. Gelukkig is het tegenwoordig vanzelfsprekend dat je onderwijs naar de watereiland zeehoenen zag. Aan jaren 50 wie dat wel oors en wien ze hier haast uitroeit. Ont uiteindelijk in 1962 een jachtverbod kwam. De opvang van zieke bisten en verlitten pups in Pieterburen spruts bij de oprichting in de jaren 70 nog daar elk zijn verbeelding. Maar hoe stiet de populatie er nou voor in het UNESCO-verhaald erfgoed de Waardzee? De ouderen het zien hier worden er in de Waardzee bij zowel de grieze als de gewone zeehoenensoort genoeg pups binnen. Maar toch is er wat aan de hand. De aantallen nemen af. De wetenschappers, die het hier vaak al jarenlang onderzoek naar doen, staan voor een raadsel. Dus even verkeerspas de Krukel. Ja, vanuit Braxanstergat gaan richting Vierhuizergat. Kijk, nu is het net de geboorteperiode, dus ik ben nu even aan het kijken of de pups zijn, maar ik zie er minstens 2 al. Sinds 1991 hou ik me bezig met zeehonden en vooral gericht op het beheer. Dus de dingen die zeg maar, als een soort van ruggengraat ligt in mijn werk zijn de tellingen van de zeehonden. De veranderingen van tellingen. Hoeveel zijn er? Waar zijn ze? Welke gebieden worden veel door mensen bezocht? Is dat anders dan de gebieden die niet door mensen bezocht worden? Al dat soort werk doe ik al 31 jaar. En om ze te tellen bijvoorbeeld vliegen we 10 keer per jaar over de hele Waddenzee. En proberen we 1 telling te doen. En sterker nog, we linken dat ook aan de Duitsers en de Denen die hetzelfde doen op dezelfde dag. Dus we hebben een soort van telling voor de hele Waddenzee. Dat is eigenlijk de vinger aan de pols voor de zeehonden. Ja, kijk, daar zit ook nog een pup, helemaal rechts. Vooral omdat we tellen tijdens de rui. Om te verharen moeten ze aan de kant om hun huid lekker warm te maken. Dan kunnen ze beter verharen. En als ze pups hebben, zogen ze aan de kant. Dus dan liggen ze ook meer aan de kant. En dat zijn de momenten die wij pakken om ze te tellen. Ja. We zien eigenlijk een continue groei tot ongeveer 2010, 2013. En sindsdien is het best apart, want er worden nog zelfs steeds meer zeehonden geboren. En toch stopt die populatie volledig met groeien. Niet alleen in Nederland, maar ook in Duitsland en Denemarken. Ja, en wat ik zou doen is dus mikken op die... De linker, de meest linkse stuk. Ja, want het zit heel vaak op die punt. Die rand. Nu, de afgelopen 3 jaar daalt die populatie zelfs. En nu is het zaak om te vinden waarom en wat kunnen we doen om dat te voorkomen dat die populatie helemaal crasht. Eigenlijk is het niet een mysterie van waarom er meer pups geboren zijn. Het is een mysterie van waar blijven die pups dan als ze eenmaal geboren zijn. In Wielers is de zeehoen zo'n beetje geadopteerd als uw nationale knuffelbist. Maar aan de andere kant hebben we als mensen er ik wel wat een twijfelachtige relatie mee. Ooit de helft van de vorige eeuw jaagden we nog op ze. Voor haar vlees, olie en vacht. Ik zorgde de versmorging van de Waardzee ervoor dat aan jaren 70 mensen als Leni het Hart haar inzetten gingen voor de opvang en zorg van zieke en verwoende bisten. Toen ik begon, waren er nog 350 zeehonden in Nederland. Die stonden op uitsterven. De jacht was in 1966 gestopt. Maar er waren maar 350 zeehonden meer. Dus ik kreeg ook direct contact met de wetenschappers. En we zijn gaan vechten om
duidelijk te maken. De zeehond staat aan het eind van de voedselketen en wij ook. Dit is Loeskes. Dat was de eerste zeehond die ik weghaalde. Ik heb hem gewoon onder de armen geslagen. Ik heb hem achter in mijn eend gelegd. En ik ben weer naar Pieterburen gereden. En daar hebben we een wastuiltje in gegraven. En iedereen erbij betrokken die alles van zeehonden wisten. En die zeehond heeft me niet eens gebeten. Het afgelopen seizoen hebben we in totaal 49 zeehonden binnengekregen. En dat is 10% van alle zeehonden die in de Waddenzee zijn. Ik heb ervoor gezorgd dat de zeehondenstad van 350 naar bijna 10.000 zeehonden weer. Wij deden zelf ook de tellingen. Ik ben tegen met zenders op de rug en zo, want dan heb je geen normale tellingen. Want dan heeft de zeehond een ander gedrag. Dat hebben we ook weer laten onderzoeken. Dus wij hadden dus een heel goed systeem. We vlogen zelf. En dat is, vind ik, gewoon hartstikke mooi. En dan moeten we gewoon zorgen dat dat goed blijft. We hebben natuurlijk heel veel ziektes meegemaakt, epidemieën kun je ze noemen. Maar die in 1988, dat was natuurlijk wel het ergste. Duizenden zeehonden dood. Nou, wij hadden gelukkig al heel veel monsters van over de hele wereld verzameld. We hadden gewoon een databank, doordat ik wetenschappelijk onderzoek al zo belangrijk vond. Toen er een grote sterfte was, hadden wij alles voor elkaar om te kijken waar gaat de zeehond dood aan. Wij wisten het direct. De hele wereld kwam naar Pieterburen. Want wij hadden het gevonden. Maar waarom? Omdat je van dag 1 met wetenschappelijk onderzoek bezig bent. Want waarom gaan hier zoveel zeehonden aan dood? Nou, wij hebben bewezen dat komt door de vervuiling. Dat de vervuiling is van invloed op het immuunsysteem. Vaker zijn er epidemieën geweest. En daar moet je je altijd op voorbereiden. Dat er weer ergens een ziekte komt. Een ziekte van dieren op land die overgaan naar dieren in zee. En dat heb je gezien. In 2002 was er weer een met morbillivirus. En zo zijn er natuurlijk veel meer dingen die wel weer terug kunnen komen. En ik maak me best zorgen over de toekomst. Voor de zeehond is het van belang dat ze rustplekken hebben. En die rustplekken die gaan steeds meer weg. Omdat mensen zijn toch wel de verstoorders. En dat zie je overal. Waar anders zeehonden lagen, komen nu ook mensen. En dat is een probleem. Als ik nu zie wat ze aan het doen zijn met al die windmolens en overal. Oh, dan denk ik, jongens, waar zijn we mee bezig? De waterkwaliteit stiert in heel Nederland en ook in het waardgebied onder zwiere druk. De versmarging van de Waadzee, de Kreemkamer voor onder oren de zeehond, is wat de Waardvereniging zoend de oprichting in 1964 haar met dwaande houdt. De ontasting van het ecosysteem en de verstoringen nemen allemaal toe. De Waddenvereniging die voert al jarenlang actie tegen vervuiling van de zee. Al in de jaren 60, vanaf de oprichting. En daar werd dan ook de zeehond als icoon voor gebruikt. Want de zeehond die staat bovenaan de voedselketen. Als je het wad ziet waarover we vandaag naar Engelsman Plaat lopen, dan zou je niet zeggen dat er allerlei leidingen en buizen in lopen. Het wad wordt eigenlijk ook gebruikt voor zaken waar de Waddenvereniging niet zo erg blij mee is. Bijvoorbeeld buisleidingen die gas bevatten. Of zelfs het plan om een oliegasleiding door de Waddenzee aan te leggen. De olievervuiling is steeds beter onder controle. Dat zien we steeds minder gelukkig. Maar daar komen andere stoffen weer voor terug. Dus de gewasbeschermingsmiddelen, de nutriënten zijn een groot probleem. En de fosfaten en de stikstof, dat is natuurlijk ook veelvuldig in het nieuws. Er komt steeds meer bij. Wat een groot probleem is momenteel, is bijvoorbeeld medicijnen. We gebruiken heel veel medicijnen die je weer uitplast en die ook uiteindelijk in zee komen. Dus je ziet gewoon hele rare dingen gebeuren in zee doordat bijvoorbeeld het hormoonsysteem van vissen wordt verstoord. Of van een wulk is een heel mooi voorbeeld. Daar treedt dan een geslachtsverandering op, waardoor het beestje zich niet meer kan voortplanten.
PFAS is natuurlijk ook een bekend voorbeeld. Maar ook heel veel pesticiden die worden gebruikt in het binnenland en dan uitspoelen en uiteindelijk in de Waddenzee terechtkomen. Heel veel stoffen breken ook nauwelijks af. Hè? Dus die historische vervuiling die hebben we nog steeds. En dat is denk ik ook wat veel mensen niet bedenken. Dat de Waddenzee is eigenlijk een soort bezinkpuntje. Het lijkt heel schoon, dat horen we soms ook wel eens van... Goh, het water is veel helderder dan vroeger. Maar dat zegt eigenlijk niks. Want als ik een glas water heb en ik doe daar bijvoorbeeld kwik in... of ik doe daar PCB's in of andere giftige stoffen... dat zie je gewoon niet terug. Maar je merkt het wel natuurlijk als je het water drinkt. Maar als je dan bijvoorbeeld naar de drinkwaterbedrijven kijkt... Ja, die hebben ook al moeite om het water schoon te krijgen. En water is van levensbelang voor al het leven. Ook voor onszelf. Dat is een groot probleem. En daar moet je natuurlijk met elkaar iets aan doen. En vooral op zoek ook gaan naar de bronnen van die vervuiling. Dat zijn de knoppen waar we aan kunnen draaien. Dit is een uniek gebied. Het is UNESCO Werelderfgoed. Het is echt te vergelijken met de Great Barrier Reef in Australië of de Grand Canyon. Dus je moet daar ook goed voor zorgen. Heel veel trekvogels die zijn afhankelijk van de Waddenzee. Die overwinteren in West-Afrika en vervolgens komen ze terug om te broeden in de Arctische gebieden. Ja, dus ze vliegen enorme afstanden, non-stop. Maar dan is het dus heel belangrijk dat ze hier in de Waddenzee heel veel kunnen eten. En het bijzondere van de Waddenzee is dat het gemiddeld 2 keer per dag droog valt. En het een heel rijk bodemleven heeft wat als voedsel voor al die vogels fungeert. Ze zijn dan hier ongeveer een maand en dan eten ze ontzettend veel. Dan worden het lichaamsgewicht bijna verdubbeld. En dan vliegen ze door naar de broedgebieden. Dus als je dit gebied, als je daar niet goed voor zorgt, dan heeft dat internationaal effect. Dus ja, wij hebben hier als Nederland, Duitsland en Denemarken, waar overal de Waddenzee ligt, ook echt gewoon een hele belangrijke rol om hier goed voor te zorgen. En als je nu kijkt naar de waterkwaliteit, dan zijn wij ongeveer het slechtste jongetje van Europa. Onze waterkwaliteit is echt slecht. Dus wij maken ons echt zorgen over de vervuiling. We zien dat de kwaliteit van de biodiversiteit achteruit loopt, waardoor je stoffen in de voedselketen krijgt die je er ook niet meer uitkrijgt. En je hebt eten gegeten worden, dus uiteindelijk komt het weer bij die zeehond terecht. En bij onszelf. Want ook, nou ja, die vissen, ja, er wordt best wel heel veel uit de zee geoogst wat we ook zelf eten. En dat is, ja, op een gegeven moment, dat zie je ook in de Westerschelde al, dat met die PFAS-vervuiling, dat er wordt afgeraden om vissen te eten. Ja, dan gaan we toch wel echt totaal de verkeerde kant op als je dit soort verschijnselen ziet. Dus dingen zoals vervuiling kan ook een effect hebben. We hebben gezien in de jaren 80 dat eigenlijk door PCB's de dieren zich niet meer konden voortplanten. Het werkt een beetje als een pil. Dus de vrouwtjes hadden minder jongen, maar dat zien we dus niet. En we zien ook niet, of tenminste, het wordt niet gemeld bij de opvangstations dat dieren echt hele rare ziektes hebben of dat soort dingen. Dus het kan zijn dus dat als een soort van onderliggende laag is, dus dat die vervuiling wel een rol speelt. Maar dat is volgens mij niet de primaire reden van die plotselinge verandering in de groei van de zeehonden. Arjen Dijkstra van het ministerie van Landbouw, Natuur en Voedselkwaliteit is de jaren met zijn collega's elke dag op het water vinden. Hij zegt dat er wat aan de hand is met de zeehoen. Ja, het weer leeg water en er lag een groepje zeehoenden op een plaat en daar wil ik zo 4 mogelijk bij wij blijven. Dus dan zie ik zo dicht mogelijk op een kant varen en daar is die net volle water, maar het weer precies op kentering, dus het weer net heel, dus het weer geen gevaar dat we plakken bleven zo. Ja, in principe is het zo dat het altijd goed gaat met de zeehond, wist dat het maar horen zo wat net goed gaat. Dus dan is er echt verretten voor die dieren en dan is er een stukje leefgebied voor die dieren. Dus ja. Op populatieniveau
heb ik er natuurlijk een iets minder beeld bij, omdat mijn werkgebied wat beperkter is dan bijvoorbeeld een WMR had, die tellen de hele Waddenzee. Maar van mijn eigen werkgebied zie ik dat op plekken waar het erg druk wordt, dat we de zeehondenstand op die plek naar beneden gaan. Er is bepaalde plekken, daar lijnen bijvoorbeeld het Sientolwiel lijnen daar 400 zeehonden. En daar lezen nu nog 45 zeehonden. En, dat is, en natuurlijk kunnen dieren verschoven, maar dit gaat echt om kombergingen. Grote stukken van het water waar de dieren langzamerhand aan het verdwijnen binnen. En dat baart ik wel een beetje zwargen. Dan probeer je te duiden van ja, waar komt dat nou terug? Nou, en dan gaat wij natuurlijk ook wel eens dan met onderzoekers van waar denk je wat het van komt. En dan wordt eigenlijk alles wel bezongen. Het is heel moeilijk te duiden waar het daadwerkelijk van komt, maar het is wel opvallend dat de gebieden die het echt heel erg druk worden, dat er de aantallen echt naar beneden gaan. En dat jou dus een extra druk op de gebieden die het heel rustig vinden. Daar wordt het steeds drukker. En de populatie op het Nederlandse water, ja, die fluctueert altijd wel een beetje, maar die is de laatste jaren net stijgend in ieder geval. Die is bloot gelijk of die daalt zelf een beetje. Wat wij wel een beetje zeggen is dat de plakken minder geschikt lijken dan bijvoorbeeld 20 jaar geleden. De listplakken die lijken minder geschikt. Het lijkt al even wat watervlakken op het water. Als voorbeeld, je voorhuis leidt het Rode Hoofd. Dus naar Lauwersoog en Skier. 15 jaar geleden leidt het Rode Hoofd 120 centimeter boven NAP. En nu leidt het nog 80 centimeter boven NAP. En dat komt door erosie. En door menselijk ingrepen. Als een plak op 120 centimeter boven NAP leidt, is het een geschikte plak voor zeehonden om op te lezen dan dat het op 80 centimeter leidt. Want 40 centimeter betekent dat ze de volle 40 centimeter verschil betekent dat ze de volle langer lezen kunnen. Nou, en dat zien wij op een hele protte deel van het bad, dat een protte zonplaat wat aan het afvlakken bent. De gelen worden wat ondieper en de zonplaten worden vlakker. Een beetje een platte pannenkoek verhaal. Ja, het is op het water altijd nog best dat we in hetzelfde leefgebied uit die dieren zitten. Hè. Er wordt hier al heel lang recreëerd en heel lang visken. Alleen nog, ik denk dat de limiet een beetje in zicht is van wat we dwang kennen met het water, met hoeveel mensen dat er wijzen kennen. Nou, ik denk dat we er in ieder geval heel goed aan nadenken moeten van waar willen we heen met het water en wat is daar vernedig. En nou ja, dat er soms ook de beslissing namen moet daar terug. Misschien door de klimaatopwarming dat de ziektes veranderen, dat zou goed kunnen. Maar vooral dat wij gewoon echt toenemend gebruik gaan maken van de zeeën om dingen te kweken, om onze energie te garanderen, om ons vervoer te regelen. En dat we ons niet beseffen hoeveel ruimte we weghalen. En dan, op het ogenblik dat die dieren in de knel zitten, ruimtelijk, dan zijn al die extra dingen, zoals vervuiling, dat komt er allemaal bovenop. Dus daar waar ze in een totaal open, ideaal systeem zouden wel die weerbaarheid zelf kunnen kweken. Op het ogenblik dus dat je ze onder druk zet, is elk kleine probleem wordt een veel groter probleem. Dus vandaar ook we die ruimte moeten geven aan de dieren om zich zo weerbaar mogelijk te maken tegen de veranderingen die er natuurlijk voorkomen, maar ook die wij veroorzaken. En wij zijn heel hard bezig met, ja, we maken gewoon industrieland, maar dat is niet kosteloos. Door menselijk handelen verhoort er een soort in het leefgebied van de zeehoen. Daarnaast is de natuur zelf constant in beweging. Dit is ook de jedere waardvisker Jan Rotgans, die al soms in tolfd op het waard komt, net ontgien. Rechts van die groene boei, die punt van die dijk daar, stond vroeger een misthoren. Dat was trouwens ook de havenmond. En als je die kerktoren en die misthoren in één lijn had, dan kon je zo noordoost over, door het gat van Stompen, kon je richting de Schelling varen. Nou, als je nou kijkt, hier kun je de avondvierdaagse lopen.
Er staat geen water meer. Ik ben er eigenlijk nog steeds niet aan gewend dat het zo ondiep is. Want ik vaar zelf elke dag. En met de noordenwind, noordwest, dan kon je gewoon niet varen. Er stonden hier hoge golven. Dus in mijn genen zit nog steeds noordenwind. Dan gaat het niet door, want dan zijn de golven te hoog. Maar hier staat geen water meer. Dus als er geen water staat, staan er ook geen golven. Het is in al die jaren zo enorm veranderd. Ik bedoel, hier stond 5 meter water en nu staan we hier. Kijk, normaal gesproken heb je het lichte zand, dat is zuurstofrijk. En dan heb je daaronder, krijg je een soortje zwarte meuk, dat is zuurstofarme grond. Maar je kan zien dat dit nieuwe grond is. Want hier zit bijna geen zwarte grond onder. En het is zand wat ik in het begin niet kon herkennen. Ik noem het een soort stopzand. Ik denk dat het bij de zandspletie vandaan komt. Hier zijn dus eigenlijk niet zo heel veel zeehonden. Want ten eerste heb je zoet water. Heel veel spuiwater. En je hebt hier ook behoorlijk wat vaart. Nou, ik denk niet dat ze daar erg bang voor zijn. Maar de meeste zeehonden liggen toch wel wat dichter bij de eilanden. En ik denk dat alles te maken heeft met voedselaanbod. Dat geldt voor een mens en voor een vogel en voor een plant. Maakt niet uit. Je gaat naar een plek toe waar het meeste tevreden is. En waarschijnlijk is dat niet hier. Ik wil je 2 kaarten laten zien. Eentje van 1978. Toen was ik al visserman. En hier stond toen 50 centimeter water. En nu, als je nou hier kijkt, hier hebben we net gelopen. Hier ligt het dus met laag water 70 centimeter ligt het droog. Terwijl er vroeger nog 1 meter water stond. Dus er is dus 1,70 meter zand bijgekomen. En ik denk dat het op de hele Waddenzee is. Als wij nu naar de Schelling willen varen, dan kennen we alleen nog met hoogwater. Kennen we er langs. En vroeger kon je gewoon met laag water, elk tij kon je daar naartoe. Dat is echt midden op de Waddenzee. Doch kiezen zeehoen, ondanks dat er meer zongroen lijken te wezen, vaak verste lisplekken uit. En wat interessant is dat zeehonden altijd terugkomen waar ze geboren zijn. Dus je hebt, de moeder komt altijd terug waar ze succesvolle jong heeft opgebracht. Maar dat jong komt ook terug waar die zelf geboren is. Dus zo hebben we bijvoorbeeld in Zeeland zeehonden gezenderd. En dat vrouwtje dat ging helemaal naar Duitsland toe om haar jong te krijgen. Blijkbaar was het een dier die in Duitsland geboren was. En die vervolgens tijdens zijn vele tochten in Zeeland is terechtgekomen, omdat daar ook een goede plek is om te eten. Maar om een jong te krijgen, zwemmen ze weer terug. En dus het merendeel van deze moeders zijn zelf ook hier geboren. Ja, zo weet je dat er allemaal vaste ligplaatsen zijn. Dus als wij tellen, hoeven we niet de hele Waddenzee door te vliegen, maar kunnen we zigzaggen naar alle plekken waar we weten dat er zeehonden zijn geweest. Zeker tijdens de puptijd, ja, dat ze daar terugkomen. De gewone zeehond is een heel bijzondere zeehond. Die kan al meteen zwemmen als pup. Dus die pup die gaat straks als het water omhoog is, moet die achter zijn moeder gaan zwemmen. En grijze zeehonden die worden op de kant geboren. En die blijven gewoon die 3 weken aan de kant en zelfs langer. Als zijn moeder al weg zijn, blijven ze op 1 plek. Dus die zijn veel meer geconcentreerd en veel gemakkelijker eigenlijk te tellen. Die grijze zeehond is echt bijzonder, want hij was helemaal uitgestorven. In de middeleeuwen hebben we hem helemaal uitgeroeid. Maar de grijze zeehond is toch teruggekomen, waarschijnlijk uit Groot-Brittannië, waar er zulke geïsoleerde eilandjes waren, dat er toch groepjes zijn overleefd. En die is daar heel goed hersteld. En vervolgens is hij overgestoken. Maar ook daar zien we een kleine afbuiging in de aantallen. En het is nog te vroeg om te zeggen, maar mogelijkerwijs is dat ook een aanwijzing dat daar ook een grens aan komt. Dat zoene zeehoen en een zoene zee net los van elkaar te zien binnen, is wat ze bij het Zeehoenencentrum Pieterburen als zo'n de oprichting in 1971 witten en uitdragen. In het centrum wordt er een soort onderzoek dienen op de bisten, in de hoop daar meer oer te weten te komen.
Yeah, well, the future of the seals, I think it can be challenging with all the changes that are coming with climate change, with amount of fish in the Wadden Sea, in the North Sea. So yeah, if it's really, if the population of harbor seals is shrinking, then it is really interesting to find out why, what is going on, and yeah, should we interfere, yes or no, how. But for sure, something that we need to work on and do something about is the whole garbage on the sea issue. Seals can be used as what is called sentinels of the ocean, and that means that we can know what's going on in the sea through the seals. Every animal that would die here in the Seal Center will go through a full necropsy, which is a full post-mortem investigation. And we also do the same with animals that are found dead in the wild. So we have collected a lot of samples from those necropsies and a lot of information. We have done a pilot study on microplastic contents in the stomach and digestive system of the seals, and there we saw that 1 of every 4 seals had microplastics. And we have done also a retrospective study on entanglements on marine debris. Part is fishing nets, but also garbage like frisbees, bags, clothing. And we saw the amount of animals entangled went up 4 times compared with previous years. And what we're seeing this year, specifically in 2024, we have already reached the same amount of animals that were entangled last year, and we are only in June. So we are really seeing a very big spike of animals getting entangled in nets, but also potato bags, all kind of garbage that is in the sea. So yeah, this is something that we are actually quite concerned about. At the moment, I don't have enough information to really say if the population is shrinking and why, but what I can say is that what we observed here in the Seal Center, it matches with what they are seeing with counting of the animals. We see more or less the same amount of pups coming in, but we do see less animals later on, a bit older animals. We have seen less animals and less reports in the last 2 years. But I think if all the animals that are missing were dying, we should see a race on the animals that are found dead, stranded, and our numbers don't indicate a race. Maar er binnen meer factoren die de zeehoen bedriegen. Het is recent nieuws over het heropenen van de jacht. Toen ik begon met de zeehonden, werden de zeehonden rond 21 juni geboren. En nu worden ze al in mei geboren. Wij werden langzamerhand een beetje buitenspel gezet. Nou, blijkbaar als jij een papiertje niet ondertekent, mag jij geen dieren helpen. En daar is het tegenwoordig alleen maar om papiertjes, regeltjes en weetjes. Nou, de Waddenzee wordt steeds warmer, dat weten we. En de laatste jaren ligt die watertemperatuur in 1 januari gewoon op 6, 7 of 8 graden. En dat is in feite ongekend hoog.